Nee, hier niet.
Wij hebben gekeken naar ZL. Op zich netjes voorgesteld even. Daar is mooie techniek in bezig. Het toont eigenlijk al de drie gangen heel veel schoudervrijheid. We kunnen ook zeggen dat het achterbeen in alle gangen de goede kant op loopt. Onder de massa. Gaat om de souplesse, heeft veel goed lichaamsgebruik. De stap is resoluut vanuit het achterbeen. Zal het meer een stap mogen tonen. De trap, ja, treedt het achterbeen ook goed onder. En heeft ook echt veel schoudervrijheid. Blijft goed op zich opwaarts lopen. De blok zullen wel graag meer opwaarts willen zien. Die zullen wel graag wat nog meer opwaarts willen zien. En daar is hij dan ook nog wel zoekende naar de balans. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Voor de stap een 7, voor de draf een 8, voor de galop een 7. Houding in balans, nog wel even bemerking, hè, want hij loopt wel de hele proef achter de loodlijn. We zullen meer halslengte willen zien en daarbij gerekend dat hij nog eens zijn nodige slingers wel heeft onderweg. Zijn voor houding en balans op een 6 uitgekomen. De souplesse een 7,5, het schakelen een 7, impuls 7,5, geeft een totaalscore van 78 punten. Dan gaan wij door met nummer 2, Mary van Meen van de vierkant, voorgesteld door Priscilla de Jong. Als Priscilla zo direct in de baan is, mag ze starten. Het is even, ik weet niet of dat een ringmeester of iets is, maar als er geen afgroet met de proef, dan mag wat ons betreft de volgende combinatie binnenkomen.
beste kan, die doet het. Nee. Wij hebben gekeken naar de verrichting van nummer 2. Mary Meen van Veerkant, voorgesteld door Priscilla de Jong. Priscilla netjes voorgesteld. We zien een paard binnenkomen wat eigenlijk meteen een positieve indruk geeft. Mooie houding. En zoals jullie binnendraven, dan denken we, dat ziet er comfortabel uit. De stap die is resoluut, maakt een mooie overstap. Willen we iets zeggen, kan hij nog iets meer schoudervrijheid hebben, maar gebruikt zijn lichaam goed. De draf is mooi in balans, toont ook een hele mooie houding. Het achterbeen sluit keurig aan, laat ook een schakelvermogen in de draf zien. Dan komen we bij de galop en dat kost wat meer moeite. Dan houdt hij zich strakker in de bovenlijn. Met name de rechter galop, die is kort en klauwerig. En ja, daar toont hij weinig lichaamsgebruik. En dan is dat links wat beter. Er zit er ook iets meer rust in. Maar als we alles optellen, zijn we toch wel positief hoor. De stap, 7,5. De draf, een 8. De galop, een 6. Houding in balans, een 7. Souplesse, een 6,5 vanwege de galop. Schakelen, een 7. Impuls, een 7. Geeft een totaalscore van 77,5 punten. Wij wachten even af welk nummer dat binnenkomt. Onze volgende combinatie is nummer 9, Vijand Antje P, voorgesteld door Fleur Bos. Fleur, even een rondje baan verkennen en dan gaan we starten. Succes!
F en B overgehouden stap. BE, halve grote volte, daarbij enkelpassende stap verruimen. BE, halve grote volte, daarbij enkelpassende stap verruimen. E, afstappen tussen E en K, ongehouden eraf. Dus E en K, ongehouden eraf. AXA grote volte. AXA grote volte. Volte tussen X en A afzoek links aanspringen. Volte tussen X en A afzoek links aanspringen. BEB grote volte. BEB grote volte. BEB grote volte. Volte tussen E en B enkelsprong verruimen. Volte E en B enkelsprong verruimen. Tussen M en C ongehouden eraf. Tussen M en C ongehouden eraf. EBE grote volte op de volle paardenhals en strekken. EBE grote volte op de volle paardenhals en strekken. E en K tussen maat maken. Tussen E en K tussen maat maken. Tussen K en A ongehouden stap. K en A ongehouden stap. FX wending. FX wending. X en G holding goed. Fleur, bedankt voor de voorstelling. Wij hebben gekeken naar een heel stoer paard. Met veel houding. Komt het geluid wel door? Ik denk het niet, hè? Deze doet het niet. We hebben nu op deze geen geluid, maar we moesten de batterij vervangen. Want die was leeg. Zal ik even hard schreeuwen? Jongens, ik ga even een beetje hard schreeuwen. Is dit zo een beetje te verstaan daarachter? Oké, ik hou deze microfoon wel een beetje van me af.
Wij hebben gekeken naar een heel stoer paard met veel houding. De stap beginnen we eigenlijk meteen met zijn moeilijkste onderdeel. Want het is een paard met veel afdruk in zijn lopen, maar dan vindt hij dat moeilijk om in die stap losgelaten te zijn. En dan zijn stap pas gewoon heel goed af te maken. De stap die is wat afgepast en houdt wat een dansende beweging erin. De draf toont ook weer heel veel houding, blijft goed opwaarts, het achterbeen treedt goed door, laat hele mooie verruiming zien. Dus toont daarin een goed schakelvermogen. De galop is eveneens veel houding. In de eerste galop hele mooie verruiming, goed teruggereden. Links vond hij dat iets moeilijker. En als we een iets kritische noot willen zeggen, dan kon het achterbeen nog iets meer doorspringen in de galop. De cijfers. Voor de stap een 6. Voor de draf een 8. Voor de galop een 7. Houding en balans een 8. Souplesse een 7. Voor het schakelen een 8. In de impuls en rijdbaarheid een 7,5. Geeft een totaalscore van 80,5. Graag gedaan. Dan wachten we even af welk nummer er nu komt. Dan gaan wij verder met nummer 4, Emke van der Jonker, voorgesteld door Marleen van der Biezen. Marleen, als jij zover bent, mag je straks starten.
Wij hebben gekeken naar nummer 4, Emke van der Jonker. Lichtvoetige merrie, gewoon, kunnen we ook zeggen, in al de gangen. Maar komt nog erg groen over. Ik weet niet of dat ook een stukje van de spanning van vandaag is. Ik kan het niet beoordelen, maar we zagen hier en daar dat de merrie wel wat moeite heeft. De stap die is op zich correct in de takt, die is actief. Maar willen we wat meer losgelaten zien. De draf, dan houdt ze wat hoog bewegingsritme, is wat loperig. We zullen graag wat meer uit de schouder zien. Maar vooral in wendingen erg zoekende naar de balans. En datzelfde zien wij in de galop terug. Dat ook het galopperen heeft nog een te hoog ritme nodig om in galop te blijven. De wendingen nog wat moeizaam, valt vaak door het binnenbeen. En in de galop wil ze zich dan ook nog zo'n beetje verstoppen in die aanleuning. En waar we dan gewoon in het algemeen zien, dat we willen het paard graag meer op het achterbeen zien. En we zien gewoon veel overgangen die echt op de voorhand zijn. Dus dat schakelen ook moet nog meer op achterbeen komen. Het levert de volgende cijfers op. Voor de stap een 6,5, voor de draf een 6, de galop een 6, houding en balans een 5,5, souplesse een 6, schakelen een 6... In de impuls, maar daar hoort ook de rijdbaarheid bij. Kijk, ik kan wel zeggen, het was een actieve proef. Maar gezien het nog allemaal zo groen overkomt, dan was de rijdbaarheid nog wat lastig. Dus ik krijg toch een 6,5 daarvoor. De totaalscore levert dan 66,5 punten op. Dan gaan we verder met nummer 5. Even kijken in onze catalogus wie dat is. Perle van Noor, D van de Sprong. Dat denk ik niet. Ja, Fleur van Kempen. Ja. Fleur, als je zover bent, mag je starten. Succes.
Nou, we hebben even Perle Noir D van de Sprong even een extra glop gevraagd. Hè, omdat we nog eens even goed naar die middenglop wouden kijken en hoe het schakelvermogen in de glop is. We zien gewoon een heel correct paard die gewoon in al de 3 de gangen heel constant is. Mooi in balans, mooi in de houding. Actief achterbeen. We zijn ook heel constant in de cijfers. En zeggen, willen we de cijfers nog iets hoger hebben, dan zullen we gewoon nog een iets flitsender achterbeen willen zien. En iets resoluter achterbeen. Neemt niet weg dat het achterbeengebruik heel correct is. Cijfers. Dus een 7 voor de stap, een 7 voor de draf, een 7 voor de galop. Houding in balans een 7,5. Souplesse 7, schakelen 7. Impuls en rijdbaarheid 7,5. Geeft een totaalscore van 78,5. Dan gaan we verder met nummer 6. En dat is Janneke van de Oude Kleefsebaan. Voorgesteld door Demi van Nuis. Demi, als de baan straks vrij is, mag je starten.
Wij hebben gekeken naar nummer 6, Janneke van de Oude Kleefsebaan, voorgesteld door Demi van Huis. Een paard wat zich op zich heel fijn laat rijden. Maar het probleem blijft dat het paard te veel naar de voorhand blijft lopen. De stap die is correct, die is goed in de takt. Hij heeft voldoende overstap, stapt door het lichaam, maar het zal wel meer uit de schouder mogen stappen. De draf, daar ligt al een beetje zo het probleem van het achterbeen. Dat blijft te veel achter de massa. Een paard blijft met de hakken naar de staart toe lopen. En dat houdt ook in dat het romp, dat blijft te veel neerwaarts. Het paard maakt te weinig houding. En daarbij komt het allemaal horen dat hij gewoon te veel te vaak in de ijzers aantikt. Toch getuigen van dat een stukje gedragenheid mist. De galop, ja, galoppeert netjes aan. Maar we willen graag een paard wat gaat zitten, wat zich groter maakt. En dat ontbreekt er vandaag aan. We willen gewoon graag dat hij meer houding maakt. Meer vanuit het achterbeen aanspringt. En dat hij daarin gewoon zich groter gaat maken qua houding. De cijfers die hierbij passen. Voor de stap een 7. Voor de draf een 6. De galop een 6. Houding in balans een 6,5. Een 6,5 voor de souplesse, een 6 voor het schakelen. Impuls en rijdbaarheid krijgt hij een 7. Geeft een totaalscore van 70,5. Dan gaan wij verder met nummer 7. Mona van der Veerkant, voorgesteld door Priscilla de Jong. Priscilla, als de baan zo direct vrij en gesloten is, mag je starten. Succes! Tussen E en K overgang arbeidsdraf. Tussen E en K overgang arbeidsdraf.
MC, overgang arbeidsdraf. MC, overgang arbeidsdraf. EB1, roodgewolven, halstrekken. EB1, roodgewolven, halstrekken. Tussen E en K teugels op maat maken. KA arbeidsstap. FX wende, X en G halfhouding voeten. Wij hebben gekeken naar nummer 7, Mona van de Vierkant, voorgesteld door Priscilla de Jong. Een paard wat zich op zich fijn laat werken. Maar we missen bij de paard een stukje kracht, een stukje power. Het is gewoon, het blijft te vlak in de beweging. Het achterbeen komt te weinig door. En dat zien we eigenlijk overal zo'n beetje in terugkomen. De stap, hij heeft momenten dat de stap heel kwetsbaar is. Dan is hij te vlug weg in het voorbeen. En we gaan niet overal, we zitten hier niet als politieagent in de baan. Hij heeft ook wel stukken goed laten zien. Maar het is een bemerking dat de stap niet altijd even goed is. De draf, ja, daar missen we een stukje draagkracht. Hij maakt weinig buiging in het achterbeen. Hij moet meer van de vloer gaan draven. Het blijft allemaal een beetje achter het lichaam en met weinig afdruk. De galop, qua houding is hij wel opwaarts, maar hij houdt zich daar heel vast in die houding. Die galopsprong die moet meer gaan rollen. En dan zien we wel dat hij dat in de linker galop wat beter doet dan in de rechter galop. Maar ook in het galopperen, maar dan komen we ook in die draf tegen dat het schakelvermogen naar de verruimingen toe moet ook nog overtuigender. Cijfers. Stap een 6, draf een 6, galop een 6,5, houding in balans een 6,5, souplesse een 6, schakelen een 6, impuls en rijdbaarheid 6,5. Geeft een totaalscore van 68,5 punt. Wij gaan door met nummer 8, Emke RS van Top van de Wel. Top en Twel, sorry. Voorgesteld door Dickie Evertsen. Dickie, als de baan vrij is, mag je straks starten. Succes.
tussen X en G, hals houden en groeten. Wij hebben gekeken naar Imke RS van Top en Twel, voorgesteld door Dikkie. Dikkie, wij zeggen, volgens mij heb jij gewoon heel lief paard. Samen zijn jullie een leuke combinatie, maar er is een maar. En de maar is dat wij geen hoge cijfers konden geven. De stap, die is echt lateraal. Dus dat is toch een punt. Hij is gewoon constant niet zuiver in de stap. De draf heeft een hoog bewegingsritme, weinig schakelvermogen en blijft dan ook te veel met het achterbeen achter de massa. De galop, dat is op zich netjes, toont ritme, regelmaat. Maar vraag jij meer afdruk in het schakelen, dan wordt ze alleen maar hoger in het kruis. Dus in plaats dat het achterbeen meer onder gaat springen, springt het alleen maar hoog van de vloer en maakt niet meer ruimte. Wij hebben de cijfers. Ja, voor de stap kunnen we gewoon verder geen hoog cijfer geven. Helaas een 4. De draf een 6, galop een 6,5, houding en balans een 7, souplesse een 6, schakelen een 6 en puls en rijdbaarheid 6,5 geeft een totaalscore van 65,5. Dan gaan wij verder met nummer 3. Vlinder van Driehuske, voorgesteld door Fleur Bos. Fleur, als de baan straks vrij is, mag je starten. Succes!
XG handeling. Wij hebben gekeken naar Vlinder van Driehuiske, voorgesteld door Fleur Bos. Jeugdig type. En voor ons gevoel komt dit even te vroeg voor hem, de IBOB. Ja, hij is nog zo in zijn groei. Je ziet de slungeligheid. Er moet nog een stukje kracht ontwikkelen. We zien soms ook wel momenten van wat potentie. Dat we zeggen, het komt wel, maar hij heeft overal nog een beetje zo moeite in zijn lijf om daar nog net even sterker in te worden. De stap, dat doet hij wel overtuigend. Hij stapt actief, goed in de takt. Komt mooi uit de schouder, maar ook hierin kan het achterbeen net even iets sterker doorkomen. Kijk, en in de draf, hij doet gewoon netjes zijn ding. Paard is heel goed bewerkbaar, maar er mist gewoon een stukje kracht. Kijk, en dan zien we wel in de verruiming een keer, de ene keer doet hij eigenlijk niks. Gaat hij gewoon een beetje sneller lopen. De tweede keer zagen we wel van, hé, daar komt wat aan, maar daar houdt hij dan niet vol. En dus, daar is wel een stukje potentie zien, maar we kunnen het nog niet in de cijfers helemaal vertalen wat we eigenlijk graag willen. Ja, en de galop, daar kost hem eigenlijk nog de meeste moeite. Want hij heeft soms echt nog even moeite, en met name in de linkergalop, om constant dat ritme te houden. En dan gaat hij een beetje zoekende naar de tak. Dus op zich een leuk paard, maar gun hem nog even de tijd. Cijfers. 7,5 voor de stap, een 6,5 voor de draf, een 6 voor de galop. Houding balans een 7, souplesse 6,5, schakelen 6,5. Impuls een 7 geeft een totaalscore van 74 punten. Dan is nummer 10 niet aanwezig. Dus gaan we verder met nummer 11. Jitske van de Demro Stables, voorgesteld door Demi van Nuys. Demi, als straks de baan vrij is, mag je starten. Succes.
Wij hebben gekeken naar Jitske van de Demro Stables. Een paard met een mooi silhouet, komt met veel activiteit binnen. En de stap die is goed zuiver, goed in de takt, veel activiteit. We zullen daar wel nog wat meer lichaamsgebruik bij willen zien. Hè, dat hij even wat meer door zijn lijf heen swingt. De draf die kenmerkt door veel afdruk, houdt mooie houding. Waar we wat moeite mee hebben, dat als jij een verruiming rijdt, dat hij dan ongelijk in het achterbeen wordt. Of hij doet minder. Dat je net niet de wow-factor hebt. Of hij doet wat je eigenlijk wel wilt. Maar ja, dan moeten we de opmerking maken dat hij achter niet altijd gelijk blijft. De galop rechts, dat begon moeizaam. Een beetje moeite om ritme te houden. En ook met de linkergalop erbij bekeken. Galoppeert links wel gemakkelijker aan, houdt gemakkelijker het ritme. Maar dan zien we ook gewoon in het schakelen. Hij verruimt wel wat, maar komt dan ook niet mooi terug op het achterbeen. Dus daar is nog wat werk aan de winkel. Cijfers. Stap een 7, draf een 7,5, galop een 6,5, houding en balans een 7,5, souplesse een 7, schakelen een 6,5, impuls 7,5, geeft een totaalscore van 78 punten. Dan is even wachten op onze laatste combinatie. Timo Bo van NNF, die straks wordt voorgesteld door Priscilla de Jong.
Wij hebben gekeken naar de laatste combinatie van vandaag. Timo Bo en NF, voorgesteld door Priscilla de Jong. Het was een schreeuwerd, Priscilla. Ja, op zich wel een stoer paard, maar het geschreeuw dat zit hem vandaag flink in de weg. Want dat zorgt iedere keer dat hij net even te moeilijk in de aanleuning wordt. Hij komt vaak even uit balans door zijn gebrul. Stappen kan hij heel goed. Stapt heel consequent vanuit het achterbeen, goed in de takt, maakt een hele mooie overstap. Toont daarbij, net in de proef, heel mooie lichaamsgebruik. Ja, de draf, daar moet hij gewoon nog sterker worden in het achterbeen. En op het moment dat jij een verruiming vraagt, dan heeft hij moeite met balans. Er ontstaan wat taktfouten. En de achterbeen moet gewoon nog krachtiger en meer doortreden. En de galop, ja, dat heeft hij op zich gewoon heel mooi beheerst. Tempo waar je mee kan rijden. Maar ja, dan begint hij weer te brullen en dan zijn we even weer uit balans. En in de verruiming, ja, dat kost hem ook nog te veel moeite. Dus de basis voor een goede galop is er zeker. Maar het hinks zijn zit hem echt wel in de weg vandaag. Cijfers. Een 8 voor de stap. Een 6 voor de draf. Een 6,5 voor de galop. Een 6,5 voor houding in balans. Souplesse een 6,5. Het schakelen een 6. Impuls en rijdbaarheid een 6,5. Geeft totaalscore van 73 punten. Zo zijn we aan het eind gekomen van deze IBOP. Dank voor het kijken. Iedereen een goede terugreis. En tot een volgende keer. Ik loop even daarheen, hè?